I'm continue packing, starting with the Christmas balls. Some are made of plastic and so that's easy, but some are made of glass and I have to pack that very well because while they're shipping in the container it have to. So let's go! My favorites, and the kids are really loving this one, so I'm gonna pack it and we're gonna take it with us to Aruba. And I'm also trying to sell a lot of stuff, Christmas stuff and decoration. I had an online shop and unfortunately I can't get it with me to sell it from Aruba. So I'm trying to sell the things or I give it away, and so someone else is kind of using it or happy with it. I'm in love with these posters. I buy them new. So if you bring new things with you, you should mention it on the packing list because they want to know the value of everything at the customs. This is gonna be a big job. Cleaning up the garden, the kids having so many toys, and look at this. It's not gonna get all with us to Aruba. So this is before I cleaning up the garden. And here we go again. Seppi! Here we go again!
noem eens iets. Boeken. Bokken is je. Mand. Ja, weet je er nog één? Je haren. Dat is zo'n mooi woord. Kabij. Wat waren je ogen ook alweer? Anis. Nanies is je neus. Ogen zijn? Kijk eens. Wow. Ja. Wow. Wow. En je oren, waar jij zo goed mee kan horen. Wat is dat? In het papiamento? Weet je nog? Horea. Hey Sepp, Ja. jij gaat emigreren? Ja, waar ga je heen emigreren? Aruba? Vind je dat leuk? Ja, waarom vind je dat leuk? Omdat we in dat nieuwe huisje gaan slapen. Ja, je gaat in een nieuw huisje slapen. Nee. Ja. En nu zit je nog even hier in Nederland in groep 1. Bij je Yorin. Vind je dat leuk? Ja? Zo. En in december gaan we afscheid nemen hè, van alle kindjes. Dan gaan we met het vliegtuig naar Aruba. Dan gaan we daar wonen. En wat is mama allemaal aan het doen in huis? Weet je dat? Opruimen. Opruimen. Ja, heel veel weggooien. Dozen inpakken. Heeft dan allemaal dozen in huis. Een beetje een rommel. Een rommeltje. Maar de tuin is nu netjes. Want die hebben we net helemaal opgeruimd. So this is after and we've thrown a lot of toys away. And Sepp is helping me. Thank you, Seppie. En nu gaan we? Yay, pannenkoeken. We gaan bake pancakes. Oh. Op Aruba is het altijd zonnig. Hey, wat is daar een trouw? Ik word daar ook op. Wist ik niet. Wist ik niet. Hoi Haio. Ik ging jouw filmpje serieus kijken. Will be the word dankie. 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 Dankie means thank you. Dank je. Very simple English, right? But the dankie and thank you kind of sounds the same. Learning papiamento. Weet jij al wat woordjes? Dan stress. Door stress. Weet je er nog een paar? Teatro 5, 6, teatro, we hebben dias. So, that's great. En jij? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wow. Great, great, Hij kan great. net als mij. Super knap. En weet je ook wat papiamento woordjes Wow, is? oog. En ik weet dat man. Hand, ja. En dede is vinger. Goed zo. En
Bon dia en bon noche en bon tardi. Potai. Wancho ta gusta pan kesti. Kukeshi. Kukeshi. Moeilijk, hè? Maar we zijn goed bezig. Nanishi. Wow. Kadei. Ja. Borea. En verder weet ik niet meer. Hij moet ook nog een woord zeggen. Weet jij dat? Nee, jij. Boka. Bokka. Wokka. Boka. Zo jongens.